hier in het Diamantmuseum Diva in Antwerpen loopt momenteel een heel bijzondere tentoonstelling. Wonderkamer 2 van ontwerpersduo Wouters en Hendricks. En ik mag hen ontmoeten. Goedemiddag, jullie zijn Wouters en Hendricks, het bekende ontwerpersduo van Antwerpen. Maar voor de mensen die jullie nog niet kennen, vertel heel kort, wie zijn jullie? Wij zijn dus een juwelenontwerpersduo, Karen Hendricks en Katrien Wouters. En wij maken al sinds 35 jaar juwelencollecties. En nu staan jullie hier met jullie eigen tentoonstelling. Waar gaat dat precies over en wat is een wonderkamer? In deze wonderkamer hebben wij geprobeerd om onze wereld, die uiteindelijk ook een wonderkamer is, over te brengen naar dit museum. We hebben onze juwelen in dialoog gezet met kunstwerken van kunstenaars die wij bewonderen, of verzamelingen, of juwelen uit archief die een enorme vakmanschap uitstralen. Het is nu wel echt de wereld van. Wat inspireert ons, wat beweegt ons, wat koesteren wij? Dus als de bezoekers naar hier komen, hoe is het juist ingedeeld? De expo is opgedeeld in 3 verschillende kamers. De Gouden Palazzo, waar vooral onze goudcollectie in dialoog gaat met kunstwerken. Dan de tussenruimte is de antichambre, wat meer een collage is van trouvailles en oud, nieuw, waardevol, waardeloos en heel veel grafisch werk. Echt een overladen kamer. En dan de laatste kamer, Room with a View. Deze naam is gebaseerd op de wanden van deze ruimte die volledig met hand beschilderd zijn. Een grote koloniale landschap waarop grote blow-ups van onze juwelen geprojecteerd zijn. Als een soort van oud en futuristisch nieuw vakmanschap en het meer humoristische van het surrealisme. Wil je na de expo alles even laten bezinken? Dan kan je genieten van een high tea bij een van de 7 Diva-partners. Zoals hier in Boutique Hotel Cabos. Op vertoon van je toegangsticket krijg je een leuk extraatje. Hier is dat een exclusieve rondleiding in dit prachtige hotel. Hey Thomas. Hallo. Hallo.